het zijn zeer veel nieuwe spelers en ik zou ze heel graag eens willen ontmoeten ook. Dat gaat hier goed, hè. We hebben veel leuks gehad vandaag. Ja, we gaan nu gaan kijken naar de match en we gaan dan zien wat we verder gaan doen. Er is ook veel voor de kindjes en de grote mensen kunnen ook veel doen. Het was over de koppen lopen op de vernieuwde Vandag. Na de spelersvoorstelling volgde een oefenmatch tegen Samara die met 2-1 gewonnen werd. De fans kijken om diverse redenen heel erg uit naar de dag voor de supporters. Het is terug tof om alles rood en wit te zien kleuren. En om je vriend terug te zien en de spelers, de nieuwe spelers te ontmoeten. Dus super. Na de gewonnen match tegen de Russen verbroederde deze KVK-supporter met de moedige Samara fan. De enthousiaste Rus had het ondanks het verlies naar zijn zin op onze Vandag. L'atmosphère, c'est génial, c'est fantastique. Donc pour moi, c'est la fête de foot comme ça doit être tous les matchs. Horen jullie mij goed? Ook aan het secretariaat was het aanschuiven. Ik heb al een jaar of 5 een abonnement en dacht, het moet vandaag gaan verlengen, want binnen 2 weken begint de competitie en direct met een mooie match. Het is nog leuk vandaag. Ja, het is veel te doen. Wat vind je leuk? Op de holle shotten en de handtekeningen. It's nice to have contact with the fans here. Very nice, very nice. The kids, for the kids is very nice. I like this and is very good contact with the supporters. Het is een club waar wij de supporters heel dicht bij de spelers staan en dat is een moment waar we dat ook kunnen tonen, ook vandaag. Een foto avec notre magicien. Je suis nouveau, donc on apprend petit à petit à se connaître. Et, pour l'instant, tout va bien et j'ai l'air d'être bien accueilli.